Het is dienen met de rest in het park. De eerste pjellen van het nieuwe paviljoen bij de villa worden voor de Moonslijn. De heeft de organisatie lang op wacht zien maken. Ze willen al zo'n 1998 dwaalde om dit vaarnoord te krijgen. Dat doe je omdat je op een gegeven moment met een mooi Duits woord te zeggen begeisterd bent. Je hoorde van het park, je hoorde van de dingen die je bouwden. De ambities binnen grut. Daarom zochten de initiatiefnemers het heger op. Ze vonden een potje met Europees subsidiegeld uit Brussel. En dankzij die stiepen kunnen er nog miljoenen in het park bij Tietjerk geïnvesteerd worden. Iedereen in de hele wereld kon in feite hier op mij dingen. En op die manier krijg je soms hele bijzondere mensen in dit plan. Piet Oudolf, die maakt dingen in New York, op de mooiste plekken. Maar hier zit ik en hij neemt zichzelf de Tietjerk Mountains. Dat is eigenlijk wel heel bijzonder. Dit worden die staan in de Tietjerkster Mounts. Dit is de Saanbulten met Hazes verrorie in Bergen van Blom. Op het zuid worden de plantjes in de groen zetten en dat komt heel correct. Want in dit gat, of in dit cirkeltje van rozen, moet die persicaria het alleen gaan doen. Dus deze drie die moeten dit vak gaan vullen. En die mogen straks door die siergrassen die er omheen komen, mogen ze elkaar gaan beconcurreren. In elkaar gaan weven. 100 meter verderop wordt werken onder de Dwaalster. Als je daarheen kijkt, zie je de villa Vijversburg. En we staan midden van de Dwaalster. Dat betekent dat hier alle paden bij elkaar komen. We zijn daar een pad, daar een pad. Daar zie je een pad wat aangelegd wordt. En hier komen allerlei kunstwerken op staan, waar een heg in komt zitten. Waar je dus doorheen kan lopen, omheen kan spelen en dat soort dingen. Het zijn mooie putjes voor de bedrijven. Het is een prestigeobject, want de hele wereld kijkt mee. De Belgische tv is al geweest en alles komt hier gewoon kijken. In december binnen de trekkers en de kraan weer voort. Dan moet alles clear wijzen.